Maandag brak brand uit op de bovenverdieping van een woning op recreatiepark De Brekken in Lemmer. Een met riet gedekte recreatiewoning. De bewoners ontdekten het vuur en probeerden het eerst zelf te blussen. Medewerkers van het recreatiepark haalden de twee bewoners uit de woning omdat het vuur te hevig was geworden. De brandweer van Lemmer kreeg bij de blussing assistentie van het korps Echten en de hoogwerker van de brandweer Heerenveen. De brandweer liet de woning gecontroleerd uitbranden. De politie stelt een nader onderzoek in naar de oorzaak.